Kaas en Koos zijn hele dikke vrienden. Kaas en Koos, die gaan er steeds op uit. Kaas en Koos, die zoeken dan de zon op. Kaas en Koos, die alalala. Zo, nou, jullie mogen lekker meekijken. Groen, groen, zingt Kaas. De zee is groen, zeegroen is de zee. Mooi, zegt Koos. Zullen we dan maar gaan zwemmen? Ja, zegt Kaas. Zwemmen in de zeegroene zee. Groen zingt Kaas, de zee is groen, zeegroen is de zee. Groen, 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 de zee is groen, zeegroen is de zee. Groen, groen zingt Kaas, de zee is groen, zeegroen is de zee. Groen, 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 de zee is groen, zeegroen is de zee. Groen, groen zingt Kaas, de zee is groen, zeegroen is de zee. Groen, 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 de zee is groen, zeegroen is de zee. Geel, geel, zingt Koos, de zon is geel, goudgeel is de zon. Hoe weet je dat nou? Vraagt Kaas. Je zingt met je ogen dicht. Eindelijk is Kaas ook in zee. Ik ben zo terug, Koos, roept hij. Hij neemt een duik. Dag, Koos, zeggen zijn voeten. En weg is Kaas. Moet je Koos zien. Die pootjes omhoog. Overal waar Kaas kijkt, is de zee. Wat is de zee hier mooi. Moet je kijken, wat een prachtige vissen. Dat moet hij Koos vertellen. Koos, Koos, roept hij. Maar het klinkt als bloep, bloep. Kaas neemt een vis mee naar boven. Voor Koos. Dan kan Koos ook zien hoe mooi ze zijn. Dank je wel, Kaas, zegt Koos. Een vis, lekker. Hij stopt de vis in zijn mond. Niet doen, Koos, zegt Kaas. Een vis hoort in de zee en niet in je mond. Kaas en Koos genieten van de zon. En de zon geniet van Kaas en Koos. Maar wat is dat? Zie je dat, Kaas? Zegt Koos. De zon is niet meer geel. De zon is nu rood. Het lijkt wel een toverbal. Straks wordt hij nog groen of paars. Kom mee, Kaas. We gaan de zon achterna. Kijk, ze hebben nog een klein zandkasteeltje gemaakt. Een heel, heel klein zandkasteeltje. Kijk, daar gaan ze. En daar is nog het zandkasteeltje. Ja, precies. Ik rij, zegt Kaas. En ik? Wat moet ik dan doen? Meerijden, zegt Kaas. En de weg wijzen. Ik zing liever een liedje. Mag dat ook? Tuurlijk, zegt Kaas. En Koos begint meteen te zingen. De zon is een ballon, de maan is een banaan. Waar ga ik naartoe en waar kom ik vandaan? 1, 2, 3. De zon is een ballon, de maan is een banaan. Waar ga ik naartoe en waar kom ik vandaan? De zon is een ballon, de maan is een banaan. Waar ga ik naartoe en waar kom ik vandaan? Mooi, Koos.
Koos, zegt Kaas. Jij kunt heel mooi zingen. En jij kunt heel goed autorijden, zegt Koos. Kijk, er zit een slinger aan de auto. Of aan een mand. Oh, dat komt uit het mandje. Zie je dat? Misschien een vlieger. Een vlieger, ja, misschien. Kaas en Koos genieten. Van de zon. Van het geluid van de auto. Van het bos. En van elkaar. Kaas en Koos zijn uitgestapt. Ze hebben honger. Zullen we hier gaan zitten? Vraagt Kaas. Nee, zegt Koos. Hier zitten al mieren. Kijk maar. Hier, daar lopen ze. Op de mierenhoop. Ja, misschien wel, ja. Of ze gaan op het eten af. Ja. En zie je? Ze gaan in een mand. Ja. Nu ziet Kaas ze ook. De mieren hebben ook honger, zegt hij. Net als wij. Wat vind je? Mogen de mieren mee eten? Nee. Nee, hè? Liever niet. Liever niet, mieren. Koos geeft geen antwoord. Hij heeft een prachtige vlinder gezien. Dag, vlinder, zegt hij. Waar ga je naartoe? De vlinder zegt niets terug. Hij fladdert het bos in. Kom mee, Kaas, zegt Koos. We gaan de vlinder achterna. Wat gaan ze wel achterna eigenlijk? Achter de vlinder? Ja. Als eerste de zon, zon en maan. Nou. Ja? Als eerste de zon, nu de vlinder. Straks denk ik nog iets. Ja, hè? Zo zijn zij. Zie je al iets, Kaas? Bomen, zegt Kaas. Ik zie bomen, maar geen vlinder. En jij? Ik zie niks, zegt Koos. Maar ik zie wel iets. Zien jullie ook iets? Ja, een vogeltje. Ja, heel klein vogelkopje. Volgens mij is het een... Ik zie ook de lucht. En een stukje lucht, ja. En de bomen. En de bomen zelf. Paddenstoel. Een verrekijker. Boom! Auw! Wat krijgen we nou? Koos ligt lang uit op de grond. Leef je nog, Koos? Vraagt Kaas. Een beetje, zegt Koos. Kijk, zijn snavel ziet er ook niet zo goed meer uit. Nee, helemaal gekrekt. Ja. En de bomen zien dat ook. Ze kunnen toch niet leven? Nou, bomen leven toch? Alleen, echt wel. Alleen, ze hebben geen gezicht. Geen gezicht. Koos krijgt een pleister. En een verband. Kijk, om zijn knie. En een kusje. Beetje bij beetje gaat het beter. Hij glimlacht alweer. Naar twee konijntjes. En naar Kaas natuurlijk. Het is heel gezellig geworden. Ja. Goedemiddag samen, klinkt het opeens. Het is Pauw. Wat ben je mooi, Pauw, zegt Koos. Hoe vind je mijn pleister? Ik ben verdwaald, zegt Pauw. Weten jullie waar ik ben? Ja, in het bos. In het bos, hè? In het bos, zegt Koos. Waar in het bos? Vraagt Pauw. Ik wil eruit. Dan moet je die kant op, wijst Kaas. Loop je met ons mee? Vraagt Koos. Wij moeten ook die kant op. Die kant op staat ons huis. Nou, Koos die loopt al best aardig, hè? Ja. Met zijn verbandje. Eigenlijk doek is het. Ja. Ja, hè? Het is al avond als ze eindelijk thuis zijn. Wat een mooi huis, zegt Pauw. En wat een mooie tuin. En wat een mooie slaapboom. Mag ik daar slapen? Koos vindt het goed. En Kaas? Kaas is moe. Doodmoe. Koos brengt Kaas naar bed. Ho, stop! Roept Kaas. Zet me neer! Ben je niet meer moe? Vraagt Koos. Jawel,
zegt Kaas. Maar ik mis Knuffel. Zonder Knuffel kan ik niet slapen. Help je mee Knuffel zoeken? Nou, het lijkt erop van wel, hoor. Ja. Koos wil zijn vriend best helpen. Maar niet als Kaas niet meezoekt. Ik zoek wel mee, zegt Kaas. Met je ogen dicht? Vraagt Koos. Ik denk na, zegt Kaas. Oh, zegt Koos. En wat denk je dan? Ik denk, zegt Kaas, ik denk dat Knuffel in de la ligt. Koos draait zich om naar de kast. Goed gedacht, Kaas, roept hij. 1, 2. Met mijn ogen dicht, denk ik na. Ik denk in de la. Ik denk in de la. Zien jullie hem ook? Ja. Een paars knuffeltje. Of roze? Roze eigenlijk. Roze, hè? Ja. Eindelijk kan Kaas slapen. Dicht tegen Knuffel aan. Slaap lekker, Kaas, zegt Koos. Mooie dromen, zegt Pauw. Kijk, daar zit de Pauw. Op de tak. Koos gaat nog niet naar bed. Hij wil nog even nadenken. Over de mooie dag die bijna voorbij is. Pauw is wakker. Koos is wakker. Kaas en Knuffel zijn wakker. En de vogels zijn wakker. Ze zingen een vrolijk afscheidslied. Ze gaan op reis. Waar gaan de vogels naartoe? Vraagt Kaas. Geen idee, zegt Koos. Pauw weet het ook niet. Zullen we achter hen aanvliegen? Zegt Koos. Dan komen we het vanzelf te weten. Nou, dat is wel een goed idee. Ja. Alleen Kaas kan niet vliegen. Ja. Nee, dat is waar. Daar kan iedereen vliegen. Ja. Dus dan kan hij... Oh, kijk. Ik wist het. Ja. En hij heeft rolschaats aan, zie je dat? Ja. De zon, roept Pauw. De vogels vliegen naar de zon. Kaas kijkt tegen de rug van Koos. Hij kan de zon niet zien, maar hij voelt hem wel. Heerlijk. Hij moet ervan zingen. Zon, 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 zingt hij. Lekkere warme zon. 1, 2, 3, 4. Heeft een eiland ontdekt. Een bloemeneiland. Hij is dol op bloemen. Kaas wil er ook naartoe. Hij is dol op bloemen. Opzij, Pauw, roept Kaas. We gaan landen. En dan moeten ze natuurlijk niet bovenop de Pauw terechtkomen. Als ze niet stoppen, dan wel, hè? Kijk. Ze moeten de andere kant op keren. Ja, hij heeft een mooie bloem in zijn haar, Koos. Een roos, volgens mij. En dit, weet je wat dit is? Nee, dat weten we nog niet. Ik wat weet dat het. Is.
Oh ja? Misschien nou, een grote roos? Een grote, ja, precies, precies. Dat gaan we zo zien. Kaas klimt op een rots. Hij kijkt om zich heen. Weet jij waar Pauw is, Koos? Ja. Daar, precies, zegt Koos. Dat zijn bloemen, zegt Kaas. Nee, roepen de bloemen. Wij zijn de staart van Pauw. Huh? Wat gebeurt er nou? Opeens begint de rots te trillen. Help, gilt Koos. Een aardbeving. Mijn bloemen, roept Kaas. Help je mee oprapen, Koos. Strakjes, belooft Koos. Als de aarde is uitgebeefd. Het beven wordt steeds minder. Kaas begint alvast met bloemen oprapen. Dat is toch een geheimpje. Help je nog mee, Koos? Vraagt hij. Help! Gilt Koos. Wat nu weer? Vraagt Kaas. Een overstroming! Roept Koos. Nou, waar komt dat vandaan? Hè, waar komt ik dat vandaan? Ik denk dat jij Oh! Gil niet zo! Roept de rots. Kaas, Kaas, zegt Koos. De rots kan praten. Ik ben geen rots, zegt de rots die geen rots is. Ik ben olifant. En jullie? Wie zijn jullie? Wij zijn Kaas en Koos. Wij houden van bloemen. Houden jullie ook van zwemmen? Vraagt olifant. En van glijbaantje glijden? Ik eerst, roept Kaas. Hij zoeft naar beneden. Nou, dat is wel leuk spelen zo. Ja, alleen wil Koos het wel? Ja, of die dat wel durft. Of wil, ja. Plons in het water. Opzij, roept Koos. Nu ben ik aan de beurt. 1, 2, 3. Zoef, daar gaat hij zo naar beneden. Zoef, daar gaat hij Kaas achterna. Zoef, daar gaat hij zo naar beneden. Zoef, daar gaat hij Kaas achterna. Kaas wil nog een keer glijden. Maar olifant moet naar huis. Vraag maar of je bij giraf mag glijden. Giraf heeft een lange nek. Moet je kijken. Dan houden ze giraf echt in de gaten. Het lijkt wel alsof ze zich een beetje uitsloven voor de giraf. Allemaal gekke bewegingen. In het water. Giraf, roept Kaas. Niet weglopen. Bij het meer blijven. Wij zijn Kaas en Koos. En wij willen van je nek glijden. Mag dat? Koos die kijkt alleen maar naar de poten van de giraf. Ja. Die vindt ze kennelijk interessant. Liever niet, zegt giraf. Mijn nek is lang, maar ook heel dun en breekbaar. En het is etenstijd. Ja, Pauw die zoekt al naar eten. Een worm. Een worm. Een lekker wormpje. Ja, dat lukt ik niet. Dat wist je niet? Nee, echt niet. Kijk, Pauw die heeft ook honger. Hij heeft een worm gevonden. Zielig, vindt Koos. Kijk, hij steekt ook zijn tong uit. En Kaas? Wat vindt Kaas? Interessant. Ik vind wormen lekker, zegt Kaas. Echt waar? Vraagt Koos. Kijk maar, zegt Kaas. Hij steekt een stuk veterdrop in zijn mond. Dropwormen! Heerlijk! Jij ook een dropworm, Koos? Nou, die heeft hem al in zijn snavel, zie je? Ja. Die vindt het toch wel lekker. Maar dat is een andere worm. Precies. Dat is van drop. Het is eigenlijk geen worm. Eigenlijk niet, hè? Je is Pauw. Ja. Ik dacht dat het hier bloemen waren. Ja? Ik heb liever een ijsje, zegt Koos. Wie wil er ook een? Jij, Pauw? Nee. Pauw hoeft geen ijs. En giraf ook niet.
Kaas wel. Wat voor smaak, kaas? Blauw. Ik wil een blauw ijsje. Dat is geen smaak. Eigenlijk niet, hè? Nee. Noem je dat blauw? Zegt Kaas. Het blauwe ijs was op, zegt Koos. Maar deze kleuren zijn ook lekker. Proef maar. Kaas proeft paars en geel en roze. En? Vraagt Koos. Het gaat, zegt Kaas. Maar dan proeft hij groen. Heerlijk, roept hij. Groen smaakt bijna net zo lekker als blauw. Wie? Daar is Giraf weer. Hij heeft een ballon bij zich. Wat een mooie ballon, Giraf, zegt Koos. En wat is hij groot? Kaas kijkt van de ballon naar de picknickmand. Ideetje, roept hij. Oh, wat doen ze nou? Met z'n allen in de picknickmand. Ze gaan een luchtballon maken. Een luchtballon, hè? Kunnen ze ermee de lucht in, denk ik. Wie gaat er mee in mijn luchtballon? Vraagt Kaas. Waar naartoe? Wil Koos weten. Waar de wind ons heen blaast, zegt Kaas. Ik ga mee, zegt Giraf. Pauw stapt ook in. En Koos aarzelt. Hij is een beetje bang. Hij vliegt liever zelf. Dat zou ik ook doen. Ja, hij zou zelf ook vliegen. Ja, ik ook denk ik. Koos is toch maar ingestapt. Hij houdt wel de vleugel voor zijn ogen, zie je dat? Ja. Hij heeft misschien hoogtevrees. Ja, hij vindt het een beetje eng. Daar loopt olifant, roept Kaas. Dag, olifant, roept Giraf. Een olifant zwaait met zijn slurf. Hij roept iets. Maar wat? Iets over een vogeltje. Ja. Het gaat niet goed, denk ik. Pang! De ballon knalt in 1000 stukjes uit elkaar. Vlug, klim op mijn rug, roept Koos. Kaas klemt zich vast aan zijn vriend. Pauw heeft niemand nodig. Hij heeft zelf vleugels. Giraf niet. Giraf heeft een parachute. Een picknickkleedjes parachute. Kaas en Koos en Giraf landen in een boom. En wat voor een boom. Een waterijsjesboom. Zalig. Wat een geluk dat we pech hadden, zegt Koos. Daardoor zijn we nu in Luilekkerland. Dat is dat zijn lollies. Lollies. Ja, lollies. Ja. En dat zijn allemaal kleine snoepjes. Kleine snoepjes, hè? Dat denk ik ook. En wat is die grond? Ditte. Nee, grond. Ja. Glazuur. Glazuur. Zuurtjes, heel veel zuurtjes. Of gras wat je kan eten. Ja? Ja, dat is heeft Willy Wonka. Kaas plukt roze spekjes. Koos heeft een zwemband om. Gevonden! Zegt hij. In de limonadevijver. Haha, dan staat het ook. Ga je mee zwemmen, Kaas? Nou, dat ziet er lekker uit. Ja. Kaas en Koos liggen te dobberen. Ze drinken van de limonade. Ik ben gek op mango limonade, zegt Koos. Mango? Zegt Kaas. Meloen, zul je bedoelen? Mango, houdt Koos vol. Meloen, zegt Kaas. We vragen het Giraf, zegt Koos. Waar is hij eigenlijk? Ja, daar hè? Ja. 2, 3. Mango, limonade, mango, mango, mango. Meloen, limonade, mango of meloen. Meloen, limonade. Mango, mango, mango.
spelen. Nee, dat wordt moeilijk. Giraf staat op de top van de berg. Wat doe je daar, Giraf? Vraagt Koos. Ik kijk, zegt Giraf. Wat zie je dan? Iets heel moois, zegt Giraf. Kom maar kijken. Een bloem, volgens mij. Gewoon een huisje. Een huisje. Mooi, hè? Zegt Giraf. Ja, zegt Koos. Echt heel mooi. Is het jouw huis, Giraf? Vraagt Kaas. Oh, het gaat volgens mij niet zo goed met Kaas. Ja. Zie je dat? Hij heeft een groene neus. Overgeven, denk ik. Ja? Het is het huis van de rode poes. Mijn vriend. Ik heb hem al heel lang niet meer gezien. Nou, dan gaan we toch naar hem toe, zegt Koos. Kaas gaat met de ballon. Gemaakt van onklapbare kauwgom. Koos trekt hem voort. Giraf gaat liever lopen. Rode poes, roept hij blij. Rode poes, ik ben het. Giraf, je beste vriend. Kijk, daar staat de poes. Ja. Wat een heerlijk huis heeft Rode Poes. En wat een lekker zacht bed. Kaas duikt meteen onder de dekens. Hij is een beetje misselijk. Van al dat snoepen, natuurlijk. Ja. Misschien moet hij denk ik een appel eten. Een appeltje. Oh, hier ligt een appeltje volgens mij. Ja, dit deken of dit ook vol met appels. Ja, inderdaad. Rode Poes geniet. Hij heeft in lange tijd niet zoveel bezoek gehad. Kaas is al vroeg op. Rode Poes ook. Ze versieren het huis. Voor Koos. Koos is jarig vandaag. Maar dat weet hij nog niet. Hij slaapt nog. Kijk, daar doen ze ook heel zachtjes. Giraf en Pauw zijn nu ook wakker. Giraf schenkt limonade in. Pauw plukt bloemen. En er is taart. Met 7 kaarsjes. Is Koos al 7 jaar? Vraagt Rode Poes. Wel nee, zegt Kaas. 7 is zijn geluksgetal. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 jaar. Pauw telt tot 7. En dan begint iedereen te zingen. Hiep, hiep, hoera! Juicht Kaas. Rode Poes geeft Koos zijn cadeau. En hij heeft al bloemen gekregen, zie je dat? Ja, en een mooie muts. En een mooie muts. Gefeliciteerd, Koos, zegt hij. Namens ons allemaal. Nou. Koos wil meteen met zijn cadeau spelen. Wat zullen we bouwen? Vraagt hij. Jij mag het zeggen, zegt Kaas. Jij bent jarig. Een kasteel, roept Koos meteen. Zal ik dan de toren maken? Vraagt Giraf. Ja, die is lekker lang. Ja. Helpen ze allemaal mee. Het kasteel is klaar. Vind je het mooi, Koos? Vraagt Pauw. Koos knikt. Heel mooi, zegt hij. En iedereen past erin. Ik pas erin. Giraf past erin. En Rode Poes. En Pauw. En... Hé, hey, waar is Kaas?
Oeh. Wat doet hij nou? Een paar kunstjes. Ja. Yeah. Hier ben ik, roept Kaas. Ik doe een kunstje. Hij rolt en tolt en bolt door de kamer. Wat knap, zegt Koos. Je lijkt wel een stuiterbal, zegt Giraf. Ken je nog meer kunstjes? Vraagt Rode Poes. Nou, ja hoor. Tuurlijk, zegt Kaas. En hij springt op de bank. Hopla, roept hij. Hij tilt een been op. Kijk uit, Kaas, zegt Koos. Straks val je nog. Bovenop mij, roept Rode Poes. Kaas heeft het warm gekregen van al zijn kunstjes. Ik ga naar buiten, zegt hij. Even afkoelen. Koos is mee naar buiten. Giraf en Rode Poes en Pauw blijven binnen. Binnen is het droog. Koos wil terug naar huis. Waarom? Vraagt Kaas. Hier onder de paraplu is het toch ook droog? En klinkt de regen niet gezellig? Tikke, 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 tik op de paraplu. 1, 2, 3. Takke, tikke, tik, tik, takke, tikke, tik, tik, takke, tikke, tik, tik op mijn hoofd. Tikke, tikke, tik, tak, tikke, tikke, tik, tak op de paraplu. Takke, tikke, tik, tik, takke, tikke, tik, tik, takke, tikke, tik, tik op mijn hoofd. Tikke, tikke, tik, tak, tikke, tikke, tik, tak ondersteboven. Plu, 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 plu. Tikke, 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 tik op mijn hoofd, roept Koos. En wat is dit voor paraplu? Een ondersteboven paraplu. Hou je vast, Koos, roept Kaas. We vliegen de lucht in. De hele paraplu is omgeklapt. Ja. Door de wind ook, denk ik, hè? Kaas en Koos vliegen hoger en hoger. Tot boven de wolken. Hierboven is het droog, Koos, zegt Kaas. Laat de paraplu maar los. Die hebben we niet meer nodig. Aju, paraplu, zegt Koos. Draai je eens om, Koos, zegt Kaas. Zie je wie daar voorbij vliegt? Pauw, roept Koos. Pauw, mag ik bij jou op de wolk? Nee, zegt Pauw. Dit is een eenpersoonswolk. Alleen voor Pauwen. En het regent nog steeds, zie je? Ja, maar niet te boven. Niet te boven, hè? En de zon is ook in het echt goud. Dat zie ik op de tekening. Ja. De wolk van Kaas en Koos is leeg. Er zit geen druppel regen meer in. Zullen wij dan voor druppels spelen? Zegt Kaas. Leuk, roept Koos. Naast hem valt nog een druppel naar beneden. Een druppel met een paarse staart. Giraf en Poes staan al op ze te wachten. Hierheen, roept Giraf. Hier op de hooiberg is het heerlijk zacht. Kaas zakt diep weg in het hooi. En Pauw ook. Ik ga ze zoeken, zegt Rode Poes. En zie je Rode Poes nog? Alleen zijn staartje. Ja, alleen zijn staartje, hè? Oeh, er komt iemand uit de hooiberg. Een jongetje. Kaas en Pauw zijn snel gevonden. Ik heb ook wat gevonden, zegt Kaas. Een ei. Dat ei is van mij, zegt een stem in de hooiberg. De stem hoort bij een hoofd. En het hoofd hoort bij een klein jongetje. Van jou? Vraagt Kaas.
is dit ei van jou? Jongetjes, het legt toch geen eieren? Klein jongetje lacht. Jongetjes niet, nee, zegt hij. Maar kippen wel. Het is van Bruine Kip. Bruine Kip woont bij mij op de boerderij. En wie nog meer? Wil Koos weten. Mijn trommel, zegt klein jongetje. Willen jullie hem zien? Ik wil hem horen, zegt Kaas. Kijk, daar is hij aan het trommelen. Klein jongetje speelt een liedje. Rom, bom, dit is mijn trom. En weet je waarom? Weet je waarom ik trom? Dit is mijn trom, daarom. Prachtig, roept Giraf. Nog een keer, roept Pauw. 1, 2, 3. Rom, bom, dit is mijn trom. Weet je waarom? Weet je waarom? Weet je waarom ik trom? Dit is mijn trom, daarom. Rom, bom, weet je waarom? Weet je waarom ik trom? Dit is mijn trom, daarom. Dit is mijn trom, daarom. Dit is mijn trom, daarom. En Koos? Die is gewoon aan het afwassen. Dat is kennelijk nodig. Ja, misschien heeft hij geen vader of moeder. Ja, dat zou kunnen. Kan hij wel een hulpje gebruiken? Ja. Goed, zegt klein jongetje. Maar dan moeten jullie ook meedoen. Ik doe wel mee, zegt Giraf. Luister maar. Iedereen is stil. Belletjes, zegt Kaas. Ik hoor belletjes. Mooi, zegt Pauw. Ik moet er bijna van dansen. Rode Poes vindt de muziek ook mooi. Ik moet er van zingen, zegt hij. Goed idee, zegt klein jongetje. Zoek maar een mooi plaatje op, waar iedereen je goed kan horen. Op een tak, denk ik, hè? Ja. De tak waar de pauw ook nog ging slapen. Of is dit volgens mij een ander huis? Oh, dit is een ander huis. Je hebt gelijk, dat is een andere tak. Een andere slaapboom. Dames en heren, roept klein jongetje. Voor u treedt op het orkest van de vrolijke vrienden. Dan telt hij af. 3, 2, 1. En dan begint het orkest te spelen. Wat klinkt het mooi samen. Zo mooi dat Pauw vergeet te dansen. 1, 2, 3. Dit is mijn trom. Weet je waarom? Weet je waarom? Weet je waarom ik trom? Dit is mijn trom, daarom. Bom, weet je waarom? Weet je waarom ik trom? Dit is mijn trom, daarom. Het orkest is uitgespeeld. De muzikanten zijn moe. Koos heeft voor iedereen wat lekkers. Kaas steekt zijn hand op. Hij wil wat zeggen. Iets belangrijks. Vrienden, zegt hij. Zullen wij voor altijd vrienden blijven? Ja, roept iedereen. Vrienden, voor altijd en eeuwig. Uit. Dat was hem. Ja, mooi verhaal vond ik het. Mooi, hè? Vind je het ook mooi? De voorkant hebben we niet gezien. Oh. Kaas en Koos maken vrienden. 1, 2, 3, 4. Eigenlijk 5 met olifant. En met ze. Ja.
Met olifant erbij nog. 1, 2, 3, 4, 5, 6 in totaal. Olifant, 7. En de konijntjes. Dat zijn er 2. 9. Nog meer? Oh ja, het vogeltje. Het vogeltje? 10. Nou, dat zijn een hoop vrienden, hè? Ja. Mieren. Heel veel mieren. Ja. Oh, misschien kunnen we die nog even tellen. En een vlinder, ook nog. Oh ja. Dus dan kunnen we even tellen, die mieren. Kan niet wel. De mieren tellen? Ja, waar zijn ze? Ja. We kijken waar we ze allemaal zien. Hier zo. Oh, ja. Nou, tel maar. Ben je aan het tellen?